Het evangelie van Jezus Christus, zoals Lukas dat beschreven had. Haadstik 1. Heel wat schrijvers hebben al bezocht om een verhaal op te maken over de dingen die bij ons bad binnen. Ze hebben die dingen opgeschreven, zodat die ons ynbrocht binnen. Toch herren die daar van begin aan zelfs bij west hebben en beginners van het evangelie worden binnen. Daarom heb ik ook besloten, hele heer Teófilus, om alles waterlijk van jou op te schrijven, nadat ik het hele verin van voren aan secuur nageen heb. Ik dacht dat om jou zien te laten, hoe wis als de leer is, dat jou in onderjochten binnen. In de dagen van Herodes, koning van Judea, liep er een priester die Sacharias heet, uit de klasse van Abia. Hij hier een vrouw die van eare afstammen. Haar naam wie Elisabet. Het wienen beide beste fromme lui, en ze hadden haar aan alle voorschriften en geboden van God. Daar viel niet op te sissen. Beiden hien ze net, want Elisabet wie onvruchtbaar. Beide wienen al op jaren. Doet het nou aan een klasse dat Sacharias bijjerde tawie, en hij de heilige priestertjenst mij waarnam, en doet de priesters der neffens wenst om lotten waard het heiligdom van de Heere ingaan en het wijrijk offer brengen zou, voel het lot op hem. Doet het de tijd voor het wijrijk offer weer, stier al het volk boetendoor te bidden. Doe verskiende hem een engel van de Heer, die stier rechts van het wijrijk altaar. Maar Sacharias hem zegt, rekke er van de weze en waard bang. Maar de engel zei tegen hem, wees net bang, Sacharias, want jouw bidden is verjaard. Jouw vrouw Elisabet zal een zoon krijgen en je matte hem de naam Johannes jaan. Je zullen blijd wezen en jubelje en zijn berte zal ek een bulte orenmeesket blijd meisje. Hij zal grut wezen in Gods eigen. Wien en sterke drank zal er niet drinken en hij zal vol van heilige geest worden, al van lieds aan. Gans Israëlieten zal er bij God haar Heer Werom brengen. Hij zal voor hem uitgaan met de geest en de kracht van Elia, om aan ben waar de geest van haar voorouden te jaan. Aan het doofhoedigen de verstandigheid van de frommen, om zo voor de Heer een goed tarist volk te vormen. Sacharias zei tegen de engel, waar zal ik dit aan weten? Ik ben ommers een oud man, en mijn vrouw is al op jaren. De engel antwoordde hem, ik ben Gabriel, ik steen in Gods bijwezen. Ik ben uitgestuurd om jou dit blijde nieuws te brengen. Nou dan, wanneer die tijd dat het zo komt, zul jou stil wezen en net praten kennen, omdat jou mijn woorden net leeuwd hebben, die dochs alle jaar op haar tijd uitkomen zullen. Het volk stier maar op Sacharias te wachten. Ze vernuiveren haar de roer dat er zo lang in het heiligdom bleef. Doet het eruit kwam, kon er net met haar praten. Ze begrepen dat er in het heiligdom een verschijning hadden hier. Hij joeg haar tekens met de holle, maar bleef stom. Doet de dagen van zijn dienst omwienen, gingen naar huis. Daarna werd zijn vrouw Elisabet zwier. Ja, vertoonde haar net, 5 maanden lang. En zei, zo had de Heer het met mij hebben willen, doet hij naar mij omzeg, en mijn schande voor de meesten wijnaam. In de 6e maand werd de engel Gabriel terug God naar een stad in Galilea stuurt, die Nazaret heet, naar een jong vrouw die de bruid wie van een man uit Davids huis, die Jozef heet. Haar naam wie Maria. Doet de engel bij haar in de huis kwam, zei er, wees blijd Maria, jou steen tegen bij God in de gunst, de Heer is met jou. Maar ze werd kjeld bij die woorden en vregen haar zelfs af wat die begroeting inhoudde. De engel zei tegen haar, wees net bang Maria, want jou steen bij God in de gunst. Jou zullen in verwachting reizen en een zoon te wraad brengen, die jou de naam Jezus jaan matte. Hij zal grut wezen en de zoon van de Allerhoogste neemt worden. God de Heer zal hem de troon van zijn heid David jaan, en voor altijd zal er koning wezen over het volk van Jacob. Zijn koningskip zal geen eind aankomen. Maria zei tegen de engel, maar hoe zou dat kennen, wil ze geen omgang met een man hebben? De engel antwoordde haar,
De Heilige Geest zal oer jou komen, en de kracht van de Allerhoogste zal zijn skaat oer jou lezen. Daarom zal het ben dan ik heilig genaamd worden, zoon van God. Ik jouw nicht Elisabet, moet jou weten, is op haar oude dag nog in verwachting van een zoon. Zij, die onvruchtbaar hier te wezen, is al goed 5 maanden henne. Bij God is ommers niet onmogelijk. Doe zei Maria, ik steen ta jou tjenst, Heere, dat het mij neffens jou worden gaan mij. Doe gong de engel bij haar wij. In die dagen ging Maria hastig op reis naar het Heegland, naar een stad in Juda. Ze ging bij Sacharias in huis en groette Elisabet. Doet Elisabet de begroeting van Maria jedde, sprong het ben in haar skutte op en Elisabet rekke vol van Heilige Geest. Loet roep ze uit, geen vrouw die zo zegene is als jou, zegene is de vrucht van jouw skutte. Waar heb ik het aan vertjennen, dat de mem van mijn Heer bij mij komt? Want weer, doet jou groet mij in eeren klonk, sprong het ben van blijdens op in mijn skutte. Lokkig de vrouw die het vertrouwt, dat uitkomen zal wat haar vanwege de Heer zijn is. En Maria spreekt, ik loof je de Heer, mijn hart en ziel. Ik jubel je om God, mijn redder, dat er genedig deel had op zijn liedse faam. Daarom zullen van nou aan alle geslachten mij lokkig nemen, omdat hij die de machtige en de heilige jet grote dingen aan mij dien had. De geslachten langs geeft zijn barmhartigheid oer dit eerbied voor hem hebben. Hij had litten de sterkens van zijn jermen, de heeghertigen rege ruiten war, heege machthavers helle hij del van de troon, maar liet ze lieu holper omheeg. Hongerigen had hij zijde mij goede jaften, maar rieken stuurde er mij lege handen voort. Hij had het opnomen voor Israël zijn tjener, toch te denken om zijn barmhartigheid, liek als er us voorraden te zijn hier, Abraham en zijn nijtheem te zegen, altijd en terug. Zo wat 3 maanden bleef Maria bij haar, doe gong ze weer naar huis. Doet het dan met Elisabet zo 4 weer, kregen ze een zoon. De woordlieu en de familie jedden dat de Heere tige barmhartig voor haar west hier en ze wien blijd mij. Op de 8e dag kwamen ze om het jonkje te besnijden, en ze woonden hem zijn heite namen Jan, Sacharias. Maar de mem antwoordde, nee, hij zal Johannes heten. Ze zeiden tegen haar, maar er is geen een van jouw volk die naam had. Doe joegen ze de heid te verstaan, hij zou zeggen hoe het jonkje heten moest. Die vreeg om een schroefplankje en schreeuwde erop, Johannes is zijn naam. Alle jaren vernuiveren ze haar daarover. En op slag ging hem de moele iepen, zijn tongen rekken los en loert op prijzen er God. Alle mensen die om haar heen wennen, wien der verbjusteren van, en alles wat er voorvallen weer, ging het heel heeglaan van Judea oer. En elk die het jedde, liet het in hem omgaan, en zei, wat zal er uit dat jonkje groeien? Want de Heer wie mij hem. Sacharias, zijn Heit, wordt vol van Heilige Geest en spreekt met profetische woorden. Heeg te prijzen is de Heer, de God van Israël, want genedig had er naar zijn volk omsjoen en het verlossing brocht. Een reddende kracht liet er voor us opkomen in het huis van David, zijn tjener. Zat er tas zijn hier terug de moele van die de eeuwen lang zijn heilige profeten wenen, verlossing van uw vijanden en uit de macht van al uw haters. Mijleien hiet er mij uw voorraden en hij tocht om zijn heilig verboen en om een eed die er dien hier aan Abraham uw heid, dat wij zonder angst vrij van vijanden hem tjenje konen, heilig en from voor hem staan alle dagen. En do, mijn jonkje, zulst profeet van de Allerhoogste neemt worden, want u zulst voor hem uitgaan om zijn paard reed te maken en te zorgen dat zijn volk kennis krijgt van de verlossing, troch dat de zonden haar verjoen worden, vanwege de inmoedige barmhartigheid van uw God, waarmee er genedig op uw del schijnt zal, als morgensree uit de hemel, om haar een lucht te brengen, die zitten in het justere skaat van de deur, en u het paard naar vrede op te sturen. Het jonkje wuchs op en ontjoeg hem naar lichaam en geest. Want de dag dat er epenlijk voor het volk van Israël verschijnde,
blauwer in een eenzaamheid. Haadstik 2. In die dagen kwam er een besluit af van keizer Augustus om een telling te houden van de hele bewenne wereld. Die telling werd voor het eerst houden onder landvaart Quirinius van Syrië. Alle jaren gingen ze op reis om haar inschrijven te laten, elk naar zijn eigen stad. Jozef joeg hem ook op een pad van Galilea uit de stad Nazaret, naar Judea, naar de stad van David, die Bethlehem heet. Hij wie om eens een uit het huis en het sky van David, om hem inschrijven te laten met Maria zijn bruid, die in verwachting wie. Wil ze daar ween, wie het Safir met haar. Ze kriegen door haar eerstlingszoon, bewollen hem in doeken en lei hem in een krabbe, want er weer voor haar geen plak in de herberge. Nou ween daar in dezelfde contrij hoeders die de nachts buiten bleven om bij haar keppel in het veld wacht te houden. In enen stiet er een engel voor haar en een hemelske glorie jochte om haar heen. Ze waren kel, maar de engel zei, wees net bang, want ik heb goed nieuws voor je. Grote boadskip stiet het hele volk te wachten. Jood is je verlosser binnen, Christus de Heer, in de stad van David. En hier hebben je een aanwijzing, je zullen in de krabbe een lietsbandje vinden, in doeken bewollen. En ineen weer bij die engel een groot hemelsk leger dat Gods lofsang met de woorden, eare aan God in de hoogste hemel en vrede op aarde, nood God in meesken welbehagen had. Doet de engels bij haren wij gaan ween naar de hemel ta, zijn de hoeders tjen elkaar, kom, let us dan naar Bethlehem te gaan en rechen wat het is dat de Heer u te witten dien had. Ze maken aan om daar te komen en vonden Maria en Jozef en het bandje dat in de krabbe lei. Doet ze het schoon heen, brochten ze oor wat hadden van dat jonkje zijn weer. En die het jaren verwonderen haar alle jaren oor wat de hoeders haar vertelden. Maria bewaarde dat alle jaar in haar hart en liet het vaak in haar omgaan. De hoeders gingen Werom en verheerlijken en prijzen God om alles wat ze jet en schoon heen. Het wie krachtig als harren zijn weer. Een week later, de dag van de besnijdenis, kregen er de naam Jezus, de naam die de engel neemt hier, voordat Maria hem ontvangen mocht. Doet de dag kwam dat ze nevens de wet van Mozes zuiver verklaren worden moesten, bracht ze het jonkje naar Jeruzalem om het aan de Heere op te dragen. Zo stiert het om eens in de heilige wet. Elke eerstbene van het mannelijk geslacht is ornere om de Heer te wijd te wijzen. Ook namen ze het jonkje mee om voor hem het offer te brengen dat de wet voorschreeuwt, een paar twattels of 2 jonge douen. Nou wie er in Jeruzalem een man die Simeon heet. Dat wie een fromme, deugdzame man die de vertreesting van Israël verwachtte. En heilige geest wie oer hem. Die hie hem injoen dat er nog voor zijn sterren de Christus die God te zijn heer, mijn eigen schijn zou. Dreun troch de geest kwam die man de tempel in. Krek brachten de ouden het jonkje Jezus in om mij hem te dwaan wat wettelijk bezansje weer. Toen nam Simeon het jonkje op een armen, prijste God en zei, nou jou Heer, jou kinder vrij om naar jou tastzitting in vrede heen te gaan. Mijn eigen hebben nou ommers de verlossing schoon, die jou taret hebben voor het eig van alle volken. Een licht om de heidens het paard te wijzen en een glorie voor jouw volk Israël. De Heit en mem van het jonkje harken nij op van wat er oor hem zijn waard. Simeon zegene haren en zei te Maria, de mem, gans meesken in Israël zullen, zij is het beschikt, oor dit jonkje vallen en troch hem overeenkomen. Hij is zet ta een teken van God dat geen spraak oproept. Ek troch jouw hart zal een zwart gaan. Hoe het partij meesken oor hem denken, moet sa aan het licht komen. Daar wie ek een profetes, Anna, een dochter van Fanuel, van de stam Azer. Ja, wie al een oud meisje en hij na haar jong fametiert, zo'n eer met haar man libben. Ze wie nou een widow van 84 jaar. Nooit kwam ze meer uit de tempel wij. Ja, tjinne God nacht en dag met vasten en bidden.
krek op dat stuit kwam zij direct bij. Brocht dank aan God en praatte over het jonkje met elk die Jeruzalems verlossing verwachtte. Niet aan alle verplichtings van de heilige wet voldien wie, gingen ze naar Galilea Werom, naar haar stad Nazaret. En het ben wuchs op en werd sterk. Hij woon aan in wijsheid en Gods gunst wie mij hem. Jezus zijn orden plichten alle jaren naar Jeruzalem te reizen voor het Paasgefeest. Doet Jezus tol weer wie, maakten ze weer de wenste reis voor het feest. Maar doet ze naar aren van de feestdagen waarom gangen, blauw Jezus in Jeruzalem achter, zonder dat zijn orden het merken. Omdat ze dachten dat er bij het reisselschap weer, reisden ze een deel lang terug, maar toen begonnen ze om hem te zoeken bij familie en kunde. Om ze hem daar net vinden konden, gingen ze ziekende wij Werom naar Jeruzalem. Na 3 dagen vonden ze hem in de tempel, dat er midden tussen de wetleraars zit en maar harken en haar vragen die. Die naar hem harken, zagen alle jaren op van zijn inzag en zijn antwoorden. Doet zijn heiten mem hem daar zagen, bezouden ze haar, en zijn mem zei hem, Ben, wat hast u is nou aandien? Je maar heiten ik ben het der ongerest en ziek je alles om die a. Maar hij zei zijn harren, wat dien je sa om mij te zieken? Wisten je me dan net dat ik dwaande wezen moet met de dingen van mijn heid? Ze begrepen net wat er daarmee zeggen woe. Toen gingen mijn harren mij Werom, kwam weer in Nazaret en die verder wat ze zijn. Zijn mem bewaarde dat alle jaar in haar hart. En met Jezus ouder en wijzer werd, kwam er meer en meer bij God en de mensen in de gunst. Haadstik 3. In het 15e regeringsjaar van keizer Tiberius doet Pontius Pilatus stadhouder weer van Judea, Herodes regeren over het landsdeel Galilea, zijn broer Philippus over Iturea en Trachonitis, en Lysanias over Abilene, onder het hegepriesterschap van Annas en Caiaphas, evenbieren God hem aan Johannes, de zoon van Sacharias, in de eenzaamheid. Hij teegt de hele Jordaankriete terug en preken dat de mensen haar bekeren zouden en haar dopen litten. God zou haar dan de zonden verjaan. Zo staat het ook beschreven in het boek met God spraken van profeet Jesaja. Er is een in de woestijn die roept, maakt je de wei voor de Heer rij, maakt je rechte paden voor hem. Alle delten moeten volstwat worden, alle bergen en hichten sluchten, de bochtige paden moeten recht, bulterige banen vlak. Alle mensen zullen zien dat God verlossing brengt. De mensen die in kloften aanzetten kwamen om terug hem doop te worden, spreken sata. Jimme nierebrod. Waar had jimme de winkjoen om de komende griemen te ontrennen? Kom maar eens met vruchten die bij een bekering jaren, en denk net bij hemzelfs, wij hebben Abraham als heid. Want ik zeg jimme, God kan uit deze stenen hier wel ben voor Abraham komen litten. Het is afvier dat de biele is al op een wortel van de bjemmen zet. Alle bjemmen die geen goede vrucht jouwen, worden omkappen en in het vuur smieten. Doe vregen het volk hem, wat moeten wij dan doen? Hij antwoordde harren, die een dubbelstel kleen had, met parte met een die geen had, en die te eten had vanzelfde. Er kwamen ook tolgarders om doop te worden. Die zeiden hem, Master, wat moeten wij doen? Hij zei zijn harren, net meer eerstje als je me nimmer maaien. Ook soldaten vregen hem, en wat moeten wij doen? Zijn harren zei er, geen een uitskotje en uitroepelje, maar tevreden wezen met jem soldij. Omdat het volk der jongeren naar uitzag en elke een hemzelfs met spanning afvregen of hij, Johannes de Christus net wezen kon, joeg alle jaren te beskiën, ik doop jemme met wetter, maar hij die sterker is als ik, is op komende wij. Ik ben net goed genoeg om de riem van zijn sandalen los te maken. Die zul je hem dopen met heilige geest en vuur. De wanne had er al in de hand om zijn naad te wanjen. De kerlen wil er in de score bienwaar brengen en het tjaf zal er verbannen in het vuur dat net uit te krijgen is. Maar nog heel wat oren vermannings bracht er het volk het blied boadskip.
Maar de tetrarch Herodes, die troch Johannes te plak zet wie vanwege Herodias, zijn broers vrouw, en al het kweer dat er bedrouwen hier, had dit er nog oer henne dien, hij liet Johannes opsluiten. Doet al het volk doopt waard, en Jezus ek, gang wilst er bidden de hemel iepen. De Heilige Geest zaaide zichtbaar als een douw op hem del, en uit de hemel kwam een stem die zei, "Do bist mijn zoon, mijn inleven jonge, ik ben zo wies met die." Hij, Jezus, wie doet er mij zijn werk begon, om het 30 jaar oud, en neit ze tochten een zoon van Jozef, de zoon van Eli, van Mattat, van Levi, van Melchi, van Jannai, van Jozef, van Mattatias, van Amos, van Naim, van Hesli, van Nagai, van Maat, van Mattatias, van Simeon, van Jozek, van Joda, van Johanan, van Resa, van Zerubabel, van Shealtiel, van Neari, van Melchi, van Adi, van Kozam, van Elmadan, van van Jezus, van Eliezer, van Joarim, van Mattat, van Levi, van Simeon, van Juda, van Jozef, van Johanam, van Eliakim, van Melea, van Menna, van Mattata, van Nathan, van David, van Isaï, van Obed, van Boaz, van Salmon, van Nachson, van Aminadab, van Admin, van Arni, van Gesron, van Peares, van Juda, van Jacob, van Isaac, van Abraham, van Terach, van Nagor, van Serug, van Ragab, van Peleg, van Eber, van Selach, van Kenan, van Arpachsad, van Sem, van Noach, van Lamech, van Methuselah, van Henoch, van Jared, van Mahalalel, van Kenan, van Enos, van Set, van Adam, van God. Haadstik 4. Vol van Heilige Geest ging Jezus Werom, bij de Jordaanwei, en hij waard troch de Geest in de woestijnbrocht, dat er 40 dagen troch de duivel hefke waard. Die dagen eet er niet, en doet ze omwien, hiet er honger. De duivel zei in hem, als jou Gods zoon binnen, jet die steen dan rust dat er in breef verhoort. Jezus joeg hem te beskiën, der stiet in de schrift, net van breed alleen zal de meeske libje. Toen bracht er Jezus op een hechte en liet hem in een eegwenk alle koninkrijken van de bewenne wraad zien. En de duivel zei in hem, aan jou zal ik al die machtige, prachtige rieken jaan. Ze binnen mij om me betrouwd en ik jou ze aan wat ik wil. Dat als jou van mij op de knibbels vallen, zal dat alle jaar jouws wezen. Jezus joeg hem te beskiën, der steeds kreun, de Heer dien God matst aanbidden en hem alleen het tjenst bewijzen. Toen bracht er Jezus naar Jeruzalem, zette hem op een rane van het tempeldak en zei in hem, als jou Gods zoon binnen, spring je dan eens bij del. Der stiert ommers, zijn engels zal er jitten om op jou te passen, en met de handen zullen die jou opheinen, dat jou de voeten aan geen steen stjitten. Maar Jezus joeg hem te beskiën, der is zijn, du meest de Heer dien God net eerne opverg je. Doet de duivel al zijn verliederskunsten op hem proberen hier, gang er bij hem wij, en wachtte zijn tijd af. Met de kracht van de Geest in hem kwam Jezus Werom in Galilea. In de hele contrij begon er namen te krijgen. Hij joeg onderjocht in haar synagogen en alle man raap van hem. Hij kwam ek in Nazaret, der er grootbrocht weer. Op Sabbat ging er, als er wend weer, naar de synagoge. Daar reisde er oerein om vart te lezen. Ja, joegen hem een boekrollen oer van profeet Jesaja. Doet er die iepenrollen hier, voen er het plak dat te lezen stie. De geest van de Heer is oer mij komen, want hij had mij salve, hij had mij uitstuurd om de armen het blied boadskip te brengen, om onvrijen de vrijheid aan te zetten, en blinden het gezicht, om verslijnen verrommene hoes gaan te litten, en om een genede eer van de Heer uit te roepen. Nadat de boekrollen weer oprollen hier, joeger die weer aan het tjenner en gang zitten. In de synagoge hier elk de eigen stief op hem.
Du begon er harren tot te spreken. Die tekst, die je me nog in de eren zit, is juist weerheid worden. Alle jaren zijn ze dat er tegen sprutsen hier. En ze beerden wakker van de squandere woorden die hem uit de molen komen wien. Ze zijn, is dat net die zoon van Jozef? Hij zei zijn harren, je zullen mij grif met het spreekwoord aankomen, dokter meid je jouzelfs beter. Doch nou is hier in jouw eigen stad, wat jou, niet er zijn wordt, alle keer in Cafarnaum dien hebben. Maar hij zei, dit zeg ik je, geen profeet is welkom in zijn eigen beddeplak. Zo is het. In de tijd van Elia doet de loft in je 3 uur en 6 maanden wetterjoeg en het in het hele land slim hongerlijden wien er in Israël verskate widowen. Doch zwaart Elia naar geen een van harren stuurt, maar alleen naar een widow te Sarepta in de kriete van Sidon. En in de tijd van Elisa wien der verskate melaatsken in Israël. Doch zwaart geen een van harren zuiveren, oors net als Naaman de Syriër. Doet de meisken die in de synagoge wien dat jeden, waren ze alle jaren poerlulk. Ze sprongen doorheen, jagen hem tot de stad uit en brochten hem naar de oerstekkende ranen van de berg dat haar stad opbouwd weer. Met het doel hem naar onderen te smieten. Maar hieroen gewoon midden tussen haar terug en gang zijn wegen. Du ging er naar de stad Cafarnaum in Galilea. Elke sabbat leerde er harden. De meesten werden verheerd oor zijn wijze van leren, omdat er spreek mij gezag. Nou wie er in de synagoge een man die een duivel in hier en luid raasde. Hey, wat hebben jou met us te meiden, Jezus van Nazaret? Binnen jou komen om us te vergremen? Ik weet wel wat jou binnen, Gods heilige. Jezus spreek hem vast aan en zei, houd die stil en gaan uit hem wij. Du slingerde de duivel hem tussen de meisken en gang uit hem wij zonder de man in het minste beseren. Ja, bezouden haar der alle jaar oor en zijn zinnen waar, wat zit er doch in die woorden dat er mij zange zag en macht de duivels voetbond? En zijn rom roen als diggelvuur de hele kontrij oor. Doet er uit de synagoge wij kwam, roen er bij Simon aan. Petrus zijn skwanmem, hij slim de koorts en ze vregen hem om haar te helpen. Jezus boogde hem oor haar henne en verbeet de koorts. Die gong haar doe aan. Voor ten ene kwam ze oorijn en beginnen hadden. Doet de zinne ondergang brocht elk die een zieke hier die naar hem ta, wat voor kwaal ze ek heen. Hij lei haar een voor een de handen op en makke haar beter. Uit etelijken gangen ek duivels wij, luid berend, jo binnen de Zoon van God. Mijn vaste woorden verbee er hadden om daarover te praten, want ze heen begrepen dat hij de Christus weer. Doet het begon te dagen, ging er voort en taag naar een eenzame orde. Maar het volk zocht hem en kwam op het plak dat er weer. Ze woonden hem der houden. Hij mocht niet bij harren weggaan. Maar hij zei zijn harren, ik in de oren steden moet ik het boadskip van het Godsrijk brengen, want daarvoor ben ik uitstuurd. En hij preken in de synagogen van het Joodse land.